het schroefje? Waarom het schroefje? Ja, nou, dat zal ik wel even vertellen. Vroeger, daar had al een hoes gestaan. Die vuur en weg. Ja. We kunnen nou niet meer zien waar die stuk staan. En de hoeren, dan ga je een been aan, en de limmers ga je een been aan. Schroeven per tram. Oké. En dus uit het hoes gekocht, van Noorlog, of net nog Noorlog. Mijn vader daar zo gezegd, en die ging naar wonen. En toen zei hij, toen bouwde hij in 59, geloof ik, dat afgebroken, bouwde hij in nee. Dat nee hoes nummer het schroefje zei, en nee schroef. Dat was een schroef per tram, en dan dat hoes het schroefje. Ja. En dat was het? En dat is het nog altijd gebleven, en iedereen weet wat het schroefje is. Oké. Je laat hem, als ze zeggen, ja, dat is Martin van het schroefje. Martin van het schroefje. Ja, en Gerda van het schroefje. En dan hebben we nog een zoen. Nee, niet schroef. De neum is de schroef. Ja, nee, die is wel bekend. Ja, als ze zeggen Rob, ja, schroef. Oh joh, schroef, dat kan Schroef, ik dat ook. kennen we wel, ja. Dus, Dus Martin van het schroefje Ja, is de pap van Schroef. ja. ja. Oké. Heb je nog meer kinderen? Ja. Noemen ze die? Nee. En Als is gewoon Patrick, dus Oké. en de jongste, ja, dat is van, ja, van jongen af aan schroef, Dat is hoor. nou, hebben ze schroef genoemd. En wie noemen zo? Gewoon Gerda. van het Gerda. schroefje. Gerda van het schroefje. Ja. Ja, algemeen bekend. Wie worden eigenlijk ook dreugmolens aan het bewonderen? Oh, geweldig. Ja, ondanks dat er geen was in hinkt, hij ene en de gans bovenin. Die hebben een grote televisie en daarom is dat zo'n grote hoogmolen. Zit geen zandamateur. Dat ben ik ja. Oké. Daar is er iets meer plaatsen geweest, bij de pastoor in Nings. Heb je dat gezien? Ja, natuurlijk. Wiki eigenlijk een Dat dag. weten ze toch allemaal wel. De pastoor van Wolder. Ja, Wolder, Ja. Ja. Man, dat is Sjaak Honings. Nou, toch wel een van de, moet toch wel zeggen, een van de coolste pastoors die ik ooit tegen ben ja, dat gekomen. vind ik ook, ja. Ja. Dat vind ik ook. En spreek je elkaar dan ook wel eens? Heel af en toe. In het begin wel, maar nou heel af en toe. Dan doet iets anders als ik eigenlijk, maar ik ken die goed, ja. Ik ken die ook. Dat is En een we klein zien nog wereld. een keer in Maasbree geweest, Ja, meen ik. ja, bij Wim denk ik, Curls. En die had je... Ja, line dance deed die en Ja, daar kom ik nou ook nog wel eens mee. Die komt eens in de mond onder is, komen ze door bij elkaar en dan is er wel wat te doen. Maar het is een uitstervend ras. Ja, moet ik niet zeggen, we moeten een fokprogramma opzetten. Maar, Maar ja, er komen wel veel mensen neven die vallen zwart van de fiets als ze moeten kijken. Ja. Maar dat is een hobby. En hoe lang is dat dan een hobby? ja, nou. Oh, Dat heb ik een beetje van mijn vader geleerd, overgenomen. Mijn vader die was vroeger ook altijd zo'n beetje zo'n prutseraar, weet je wel. Dat was, ja, als er iemand zijn wasmachine kapot had, hij moest hij komen en hij moest altijd omdraaien. En Ja. prutsen ook wat met radio's en daar heb ik dat een beetje van overgenomen. Oké. Dus, dat wel. Dus je wordt echt zo'n jongske vroeger die van alles doet en rijden. Ja. Ja, koekoeksgehoord, ik ben boos dat mij. Ja. Maar je wordt ook zo'n jongske die dat ook weer in één koers draaien. Nou, dat boeit je me niet zoveel. Dus, En tegenwoordig, ja. wat zijn tegenwoordig nog de bezigheden? Behalve, Ja, we moeten een tuin mee halen, hoor. nou ik vroeg me net af, huurt dat allemaal bij jou? Ja. Wat? niet gans. Ja, nee, Hans. Nee, ja, Nee, maar- Gans. De helft is van ons. Ja, En ja, dan dat wie is zijn de de kraas. broers? Ja. Dus, grasmaaien is ook een hobby. Nou ja, een kleinzoon wil, ik heb dat doen, ja, maar wat wel. Die moet ook wat geld hebben. En, Ja. Dat is het minischroefje. nou, ja, dat weet ik niet of dat Nee. minischroefje wordt. Of is dat, Het zou je is dat best een kunnen. zoon van Schroef?
Nee. Van de Almoer. Van de laatste. Oké. Dan heeft er 3. Dus. En je hebt hier altijd gewoond? Ja, ik heb hier altijd gewoond. Ja. Dat ook wel. Ja, daar ben ik geboren in dat huis daar. En toen is dat in 55 is dit huis gebouwd. 54, 55, dat weet ik nog net. Toen was ik 6 jaar, dus dat kan ik goed tellen wel geweest. Ja. Ja, ik ben de 49er zeg je altijd. Een 49er. Ja. En daar is het eigenlijk, toen hebben mijn vader en moeder een nee gebouwd hierachter. En zien we hier gewoond. Ja. Nog 50 jaar terug. En we woonden daar. En hier gewoond. En we willen nog blijven wonen. Ook nou. Dus. Ja, waarom zou dat niet zo blijven? Ja, dat is niet meer. We waren nog geen 100 denk ik. Of al? Nou, tegenwoordig weer ze oud. We gaan Ze er worden maar steeds bij. ouder. Ja. Ja, u komt er wel eens een keer korter bij. Ja. Over hobby's gesproken. Ja. Ik zocht nog wat alt ijzer stond door in de tunnel. Oh, Een motor met een hoog stuur. Ja, maar dat zie je van die jongen. Oh, dat is ook nog de helft van de schroef en de helft van de Ja, dat staat wel wat. Ja. dat is niet uw hobby. Nee, Dat is niet echt mijn hobby, nee. schroeft en het. Dat is al gefilmd, maar verder niet gefilmd. Wat bleef? Ja, dat is al gefilmd, maar verder nog niet gefilmd. Ja, nee, dat moet maar niet doen. Nee? Ook, wel. Ja, dat weet ik ook niet. Oh. Ken ze Dus- wel van wie dat zijn? Ja, maar Ja, dat gaat niet prima. mee, dat loopt allemaal niet. Oh, Nee, dat weet ik. dat is voor later. Dus je was al rondom het huis geweest. Ja, wij hadden je geroepen. Ja. Geen reactie Ja. bij de serre. Dat is Ja, wie dan hard gaan we geroepen. kijken tussen de middengaal blokken, dan zien we je zo aan verknocht op een belst. Ik weet, blokken kijken we altijd. Oh, dat loopt volgens mij al heel lang, of nee? Ja, lang ja. En een 4 voor moeten we kijken wat je ziet. Ja, Kwaad op 5, hè? kwaad op 5 ja, jaar. ja. Dan eens kijken wat ze zien. We halen het toch goed bij, dus ja, ik vind het wel altijd mooi. Ja, wel, ik vind het ook wel mooi wat je Ja. doet. Heb je nooit gedaan van die stonden je ook nog een keer? Ja, dat hebben we wel eens drukker gedaan, ja. Zomaar meer. Ja. Ja, nog 10 jaar, ruim, is het zoiets? Ja, hoezo? Is hij toen eigenlijk aan even gekomen? Dan? Nee, hè, maar Nee, zo lang voor- maken we dit programma. Oh, ja, ja. Maar volgens mij Jee. door bij Van Helden. Maar ziet ook eens hoe een keer geweest, een jaar of 6, Die 7. vrouw die was de deur, bij de zoen de deur en het schilderen. Ja, op het Zwanenheiken. Ja. Ja. Ja, Ja. is wat weet dat weer. Dus, Ja. Nou ja, ik denk dat als iets bij jou in de buurt is geweest, dan heb je het sowieso lichtig gezien. Ja, ja. Zonder meer. Die willen ook op een film. Nee, nog iets te snel door. Ja, Maar dan zal het wel gauw genoeg in de deur bij ons zien, of nee? dat denk ik wel. Denk het. Weet ik ook niet. Ja, hij is wel druk, dus je komt er veel even. Dus, Ja, Om 10 uur doen we koffie drinken en doen we vrachtwagens stellen. vrachtwagens stellen. Daar zien we nou mee begonnen, want het is ontzettend druk met de vrachtwagens geworden hier. Hè. En nou turven we de vrachtwagens als we een half uur koffie drinken, hoeveel vrachtwagens er dan even komen. En bij Ja. hoeveel vrachtwagens velt geen sloop? Er zijn mensen die Ja. doen dat met scheup, hè? Ja, dat kan wel. Nee, ik val niet in sloop dan. Nee? Ik ben naar beneden hoor. En waarom telt je de vrachtwagens? Nou, dat zeggen ze dat er komen al veel vrachtwagens neven. Ik zeg, ja, er komt nog veel neven, maar wat is veel, zeg ik dan? Ja, dat weet ik niet. Ik zeg, ik zal eens gaan turven, want dat komt in een half uur. Tussen de 10 en de 15 komt er een half uur neven. Dat vind ik niet niks. En in de deur kun je nog niet even niet in en zo is het allemaal. Verkeerstechnisch is dat niet zo geweldig. En is dat iets van de laatste tijd? Ja, iets van, ja, al de laatste jaren. Dat er bij de patatenboer daar in Uien en de Meeswagens daar in Uien, of Blitterswijk. En nu is de weg toch eens wel afgesloten, maar ja. Wij zijn blij dat we een stuk van de weg. Ja, zo is dat. Als je ook al bijwoont is dat vervelend. Maar, Nou, vond het gezellig? ja, ik vond het wel gezellig, ja, dat is...
Martin van Ja. het Schroefje. Ja. Ja, zo is dat. Met de Ja. waar we de was ophangen. Ja, aan de antenne. En de antenne, ja. Ja. Synonomie. Mhm. Dat laat hij ook niet zo heel los. Nee, dat is, die gaan het leven al een beetje met radius gespeeld en Hier dergelijke. nog mug in de kelder. Mhm. Maar dat, Oh, in de